we maar, hè? Nou, is dat nu echt nodig? Dat hier een bikiniwax met 3 man moet doen? Haha, dit wil ik niet missen. Ja, en Suzanne die moet het nog leren, dus ik dacht, fijn, eens even meekijken, hè? Ja, ik hoef het niet per se te zien. Jawel. We moeten het nog leren van dich. Doe maar ze nog... ja, doe weet wie het moet. Weer weten... ja, je moet nog leren wie het moet. En toch vind ik dit hoogst ongebroegelijk. Ach, mevrouw. We zijn allemaal professionals hier, hè? Oh ja? Ja, en we gaan het hier professioneel aanpakken. Ja, professioneel. Hupsakee, die boeks naar beneden. Ja, zeg. Dat vrouw is en de langere kerel, die moeten oprotten. Nou, mevrouw, ik ben de professional, ik ben de specialist, dat ben ik allemaal in één. Hou af, man. Nou. Het zal me benieuwen of dat het gebeuren laat, maar ik heb er toch weinig vertrouwen in. Albert. Oh, dit is toch veel beter. Of niet, Mark? Ja. Eindelijk alleen met z'n tweeën. Oh. Is toch niet nieuwsgierig? Welk model dat ik wil? Doe mich maar model Hollywood. Model Hollywood? Ja, model Hollywood. Kent, wil toch niet zeggen dat dat niet kent? Oh, jawel hoor. Momentje alsjeblieft, hè. Oh, Suzanne. Ja? Dit heb ik even nodig. Model Hollywood. Kent ze bij bikiniwax ook modellen kiezen? Ja, dat weet ik wel. Ja? En dan vertel maar eens. Model Hollywood, hè? Dat moet echt alles straf. Alles? Ja, alles. Maar wie gaat ik dat dan doen? Ja, maar weet je dat dan niet? Ja, normaal natuurlijk. Maar ik wil weer controleren of student bent zijn, dus vertel maar eens. Hè? Nou, je doet het eerste was even warm maken. Dan breng je hem aan op het te ontharen lichaamsdeel. Dan leg je die strips erop. Duwt je even aan. En dan in één keer. Wie de boterboordmotor. Ja, wie een goede boordmotor, hè? Ja, komt helemaal goed. Succes, hè? Ja. Zeg, vanmiddag, ja, in het begin van de middag, ja, toen zag ik die tante Belle hier toch nog rondlopen. Nou, is die er nu niet meer? Nee, die is er even niet meer, nee. Maar mijn lief kindje, dan meer als een week dood. Zeg, Geer nu, ik weet eigenlijk wel heel zeker dat ik die hier vanmiddag heb gezien. Dat kan toch niet missen, zo'n domme kop en een beetje van die dommige uitstraling. Ik weet het zeker. Nou, die domme goedstraling, dat viel vanmiddag viel er toch wel reuze met. Oh nee, maar iedereen met die vrouw ziet lopen. Ja, dan weet ze toch gelijk dat die ze niet meer alles even heeft. Nou, wie ze vanmiddag gegooid heeft, ik vond je toch wel heel erg intelligent moet zijn vanmiddag. Maar Maurice, wat zei toen weg nu? Toen was toch al op de begrafenis van Bella vanmorgen? Dat is toch zelfs de kist om toe te tummeren wie die niet toe wil gaan? Heb misschien immers zin in een lekker tasje thee of zullen er ook bier zijn? Oh joh, dan doe ik maar een pilsje. Goed. Zal ik je afhalen? Ja, haal ik maar eens, want Dat is veel te heet. Oeps, sorry. Het voelt alsof het hele zaakje in brand steekt. Wacht, ik blaas even. Oh, Mark. Oh. Nou, daar was ik echt wel even naartoe weer. Ja. En zo'n uurtje. Ik was ook helemaal van de wap af, moest ze weten. Wieso? Maar, moet niet gekker werden, maar ik zou wel even middag lopen. Als ik dat vanavond tegen Jean-Claude, mijn mens vertel, dan zal er wel zeggen, ach schatje, lieve pumelke, wat was het toch een gekke meid. En dan lacht je me goed. Maar is dat dan zo raar? Want ik zoek Bella ook huur. Dus er waren we wel meer aan een zonnebankkuurtje toe. Het zal wel komen van die rare dampen die hier allemaal hangen. Ja, maar zo raar is dat toch niet, de verhaal? Ik
Ik heb tante Bella echt gezien. Misschien zit er een tasje lekkere groene thee. Oh, ja, dank je. heerlijk. Ja, dank je. Heerlijk. Lekker. De kroon is niet te zoeken, maar goed, als je het wil drinken, op is op, hè. En Dobby, ik weet niet wie lang dat kroon al over de datum is, maar dat is wel meer hier. Nou, veel toch nog best met. Och, Dat is toch lekker? Ik vind hem lekker. Ja, Even drinken, joh. zo drinken. ja. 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 Oh, het hoeft niet te zien. Zeg, zeg, maar wat doet dat beer hier? Drink toch niet onder werktieten? Nee, maar dit is voor het gezichtsmasker. Je moet namelijk weten, beer is namelijk heel gezond voor de huid. Dat heb ik allemaal van zo'n hele slimme Chinees boven in de Himalaya. Er zitten heel goede eczemen in een beer. Maar zullen we niet gelijk aan de slag gaan? Ja, maar ik word nog niet doodgekald met deze mevrouw. Ja. Nou, wat mij betreft wel. En Dobby, in China bepalen ze heel veel aan de hand van de sterren. Hè? En in de sterren, daar staat juist geschreven. Sterren, het is weer vandaag, man. Die sterren die zien er wel aan, die zo weer vandaag natuurlijk niet. Maar we moeten nu echt aan de slag. Ja, maar ik heb mijn thee nog niet op. Ik ben blij, kom eens niet te zoeken, de wedstrijd helemaal krank van. Kom. Ja. Suzanne. Ja. De Bas, hij zit er nog op. Ja, Even een verhoring nog een keer. Hè. Wat zou ze dan doen? ik ga weer zeggen. Ja. De was zit erop, Ja. dan doe je die strips erop. Doe je die afgegooid aan. En dan, hup, wie de boete boordmotor. Precies, wie de boete boven helemaal goed. Wat tegen de hoorgroei richting in. Ja, goeie richting, kom goed. Wie de boete boven Succes, Ja. hè. Oh, Mark. Du doet dat allemaal zo lief en zo teder. Ja, en dan moet ik het nog heel even goed aandrukken en dan moet ik even het tuin op één zetten, hè? Moment. Ik ga even aftellen. 3, 2, 1. Dit pijn! Een beetje. Maar dat is niet erg. Ziet het er nu ook fijn uit? Het is helemaal rood. Dan moest er misschien gaan opsmeren. Ja, moment, ik kijk even. Ja, volgens mij is dit wel gaat. Ik smeer het even op, hè. Suzanne, Ja? ik kan hier achter niks vinden voor dingen, voor een gezichtsmasker. Zit er misschien hier achter de balie in een pot? Wat suiker, crème. Ja, crème, ja. Ik zal het even kijken. Ja. Oh ja, dit zal het wel zeker zijn, hè? Kijk. We stuit het op. Crème. RAL 9001. Crème, ja, precies wat we Ja. nodig hebben. Crème op het gezicht, hè. Ik snap alleen niet dat ze dat in zo'n rote pad doen. Hallo, dat zou je goed liggen. Dan moet het er gewoon extra dik op aangebracht worden. Oh, maar wie gaat je dat dan aanbrengen op dit gezicht? Oh, wat kijk, dit is toch ingeleverd, hè? Dan moet het, hier brengen we dat aan, hè? Hier weet je het allemaal zo goed, hè? En ik weet zeker, hè, als ik hier mijn stage dadelijk, als die afgerond is, dan heb ik zoveel geleerd van u. Oh, toen moest eens weten wat ik niet allemaal nog zou willen leren. Zeg, zullen we dan gelijk beginnen? Dobet. Nee, hiermet. Oh, nee, jazeker. Nee, laat ons maar beginnen. Hè? Ja. Ik vind dat het hier zo raar aan toe gaat, hè. Ja? Hier is loopt niks gebeurd hier. Maar daar maak ik helemaal niks van u aan, echt niet. Ik ga nu mijn vlug omboeken. En weet je waarom? Want ik moet het hier echt met Bella over hebben. Ik moet hem helpen, want dit kan zo ver Nee, beneden. dat is hoog, joh. Ik ga even mijn vlug omboeken en dan kom ik dan terug. Vluggenboken. Ja, voor een weg, want ik moet er echt helpen met. Dit kan niet. Dit is niet normaal, wat wie het hier toe reed. Totaal. Oh, vluggen weg. Oh, wie gaan we dat helemaal snel volgen? Oh, niet de rest ook.
Oh, wat moeten we daar met aan? Het is toch gezellig? Ja, wat zo het gezellig is. Ja, Megan en nu wat bad met kattenstron doen, joh. Dat is gezellig. Maar, nu blijft die jongen een week langer. Ja. Want met die toeristen. Ja, die toeristen, joh. Ja, dat is het, joh. Die toeristen vandaag, die komen naar Nederland. Hè? En dan gaan ze naar de eerste beste koffieshop. Die zien van alles wat er niet is dan nog. En die roken zich hartstikke stoned. Dat is het inderdaad. Die Ja. Bibi die is in een wietshop of zo geweest, hè. Die is dat hartstikke zal het gestoord. zijn. Dat is allemaal van die hallucinaties. Ja. Weet je wat we moeten doen? Ik wil niet te veel verder vertellen hè, met die hallucinaties, want ik is alleen maar kalven aan de deur. Ja. Nee, dat doe Ja. ik niet. Nee, ik plaats niks door. Wow, mich dat zweten zeg. Nally, ik zweet op plaatsen dat ik nog niet wist dat ik toch kon zweten. Oh. Lief, Maria. De bus is toch zelf bij? Is toch zelf voor gekozen? Maar je nog eens, wat heb je een gekke kleur? Een gekke kleur? Wieso? Wat heeft het dan voor een kleur? Ja, sorry dat ik het zeg, maar het leek wel een sheepkleur. Een sheepkleur? Ja. Mijn lief Mark, wat heb je dat modderbad gedaan? Ja, geen de modder veel bij die begonia's. Modder is modder toch? Hiervoor? Ja. Die begonia's bij de salon. Ja, maar die schiet mijn kat altijd. Maar dan moest je dit toch wel een zanger voor gaan geven. Want echt, die kleur, dat staat nergens op. Over kleur gesproken. Ik zou nachher een klein kuurtje in onder de zonnebank willen. Maar dan moest ze mich daar niet te lang onder laten zitten. Want ik heb geen zin in een modderbad van u. Mevrouw, weet je wat je doet? Gewoon fijne boeten en dan ga je fijn in de zon liggen, hè? Want dat begaat je het type voor allemaal die klantjes niet. Je moet gaan klussen. Nee, Maria, daar heeft meneer hier geen tijd voor. Hij is net eens moeten huren, daar kreeg immers een VIP-behandeling. Daar heeft hij tijd voor. Mevrouwtje wordt er gewoon een beetje enthousiast, hè? Meer niet. Zeg, maar Mark, zou ik ook een schat mogen vragen? Ja, wat is hier dan? Zou ik ook zo'n bikini-wax kunnen krijgen? Ja, ga toe toch eens even weg, man. Man, dat was maar een grapje. Doe het niet met een vinger aan mij te komen. Oh, Mark, dat was Wat toch is zo dit? geweldig. Ja. Ik ben al zo lang op zoek naar zo'n wild. Ja. Gewoon Sherry eerst maar eens even douchen, hè? Even afkeulen. Ja, maar alleen de stoel, ik heb zin in zeepen. Ja, ik dacht het niet. Dat is zo'n rare vent, hè. Eerst loopt er hier in de onderbox. En daarna ligt op de flikvlooien met die kleintje die. Dat is volgens mij, maar ja, een echte seksmaniak. En een seksmaniak! Zijn die er dan zo? Weet je wat we niet gaan doen, mevrouw? We gaan nog eens even in de sauna zitten. Kom je helemaal met, want van dat gezeik, daar ben ik echt zat. Oh. Zo, dit klusje is al goed klaar. Heb je misschien nog zin in een grote beurt? Niet? Och, Maurice verscheen net zo op bus. En ik zie net zo op, ik was met klussen. Mooi. Klussen? Gewoon even een gezichtsmaskertje aangebracht, niet meer, niet minder. Door met. Ja, zeker. Iedereen die wat in de buurt werkt, dat wat crème nodig heeft op het gezicht. Dat is wel crème, maar dat is crème voor op de moeren. Dat stikt ze toch niet op mijn gezicht, man. Oh, dit gansoornaming wordt een totale flop. Maar, ja? Het erg is, die wiepie die blijft ook nog een week langer. Ja, gezellig toch? Ja, weet je wat gezellig is? Ja, Megan in de bak met kattenstroom doe je. Ja. Kan je ook maar eens even douchen, want met de stank ik... Oh man, ik heb een chemische oorlog binnen. Oh. Weet je wat, Mark? Ik ga heel even uit de bus. Die hoge drukspuit, hè? Ja, doe En ik dan- eens weer afspelen. Dan spuit ik die dadelijk af en dan komt het goed met wat dingen. Ja, prima. Oh, wat een...
van eens in, mevrouw. Wil je misschien ook in een bikini was? Of leven de snorgeschoren? Dit is wel even een toppunt hoor. En waar is Bella? Wij hadden een afspraak. Ik met Milène van der Wiel van de firma Orifo. Vaste leverancier van de beauty products. En u is? Mark Busjes, ja. Maar ja, Bella die is er niet. Die is, volgens mij is die net de tuin ingegaan, hè. Ik zal even kijken in de agenda voor een afspraak. Zeg, het lijkt er een beetje op de duurzaken heeft overgenomen. Ja, Bella die had er de laatste tijd al over dat ze de salon graag wilde verkopen. Oh ja? Ja, volgens mij gaf hij ook wel aan een koper te hebben. Oh. Ja? Ja. Maar het fijne, dat weet ik er ook niet van. Nee, oké. Dat is... Ik kom eigenlijk alleen om de voorraad te checken. Oh ja, ik zou zeggen, check de wereld maar even na. Doe het vooral rustig aan. Ja, weet u, even verder praten. Hè? Oh. Eén keer in de 3 maanden kom ik hier om de nieuwste producten op het gebied van schoonheid te bespreken. En om de bestelling op te nemen. En nu ik hier toch ben, wil ik jou graag introduceren met onze allernieuwste lijn voor de dames met de rijpere huid. Kijk, dit is nou Orifo Senior. Uitermate geschikt voor de diepere rimpels. Nou, dat kunnen we eigenlijk wel gebroken. Nou echt? Nou komt dat even goed uit, want vandaag, en alleen vandaag, mag ik jou een aanbieding doen. 12 sets. Voor de prijs van slechts 10. Ja, dat is toch echt te koopje nog. Nou, ja, dat zeg. Is er misschien een klant waar ik dat op kan demonstreren? Nou, die hebben we gehad met die hele gezichtsmasker. Ik kan misschien ook gaan om dat spul te kunnen verwijderen. Ja, natuurlijk, wij zijn van alle markten thuis. Oh, dat is mooi. Dan denk ik dat Liga Food proberen, hè? Nou ja, goed, maar voor ik aan de behandeling ga beginnen, gaan we eerst zaken afhandelen. Nou, kijk. Hier is jouw bestelling, ja? Staat jouw vaste bestelling. Als je nou daar even tekent voor akkoord, ja, daar, ja. Precies. Mooi. Geef het dan door aan onze orderdesk. Krijg je dat morgen al op de reguliere wijze in huis. Ja, dan... Nou ja, die speciale bestelling, ja, die breng je zelf voor eventjes. Oké. Nou, de Londen zien we wie goed het spul is, hè? Ja, maar iedereen is altijd uitermate tevreden over onze producten. Zal ik nog even Ja, kijken? mag ik nu dit jasje pakken of wie zit dat? Ja, maar ja, kom maar. Kan. Die kant zit hier achter. Ja, dank u. Oh. Ja, zeg maar, wat is dit nou? U gebruikt onze producten helemaal niet. Die crème is alleen maar hard geworden. U ziet de bestelling wel tegemoet. Ik neem dit maar mee en ik kom weer terug als Bella er is. Tot ziens. Nou. Die zien we volgens mij ook even Peter en ik. Maurice, pinda's ik heb dich even nodig. We moesten het hotel even opbellen en dan zes even de wiepje hier komt, ja? Nee, niet alweer. Nu was zo in de beurt. Ja, dat kan niet. Je belt zich even op, dus hier komen, dan is die pruiker op, dat pakje aan en... Ja, die ballonnen, maar... Ja, die ballonnen, ja. Maar de ene ballon is geknapt, maar ik ken het ook met een... Dan zoekt dat er anders op. Zo moeilijk is dat toch niet? Het gaat erom dat we van die wiepje afkomen, hè. En dan kunnen we tenminste beginnen met klussen, kunnen we de tent verkopen en... Kassa! Ja, kassa. Ja, dat klinkt gewoon heel erg positief. Ja, dat is mooi. Ik vind het hier eigenlijk best wel leuk. Maar leuk? Man, dit is de hel voor elke man toch? Nou, ik dacht dat zwanger zo niks te klagen naar is, Mark. Heb ze soms zoveel van net maar saus gesnoven of zo? Het is toch echt een hel om niet te werken. Maar goed, bel die wiepje gewoon even en dan lukt ze er een keer komen, ja? Ja, heb ze het nummer dan, hè? Nee, maar kijk eens naar de vecht al weer aankomt. Kleed die snel om. Doe die op, ik gooi ze wel tegen, ja? Ja. Hier, zeg maar, gaat erop. Ja. Oh. Kijk je dat moment? Ja, hier. Snel. Wiepie. Hi. Hallo, welkom. Ja. Och, en meneer van de Belastingdienst, welkom. Belastingdienst, hè? Ja. Is er dat niet aan? Nee, dat is niet de meneer van de Belastingdienst. Maar met Waal is, daar komt er dadelijk wel even achter.
We willen jij even op tante Bella wachten, ja? Ja, prima. Gewoon jullie maar even zitten, joh. Dan zal het wel zo aankomen. Ik heb even eens terugkomen wassen. Ik kom er niet aan. Ja, we hebben toch andere mensen in de douche of niet? Ja, maar dit is geen personeel. Ja, regel het toch maar. Ik heb het druk. Bella komt er zo aan met, ja, die lukt niet meer zo sparren en zo. Zo, mevrouw. Even lekker, hè? Oh, heerlijk. Ja, lekker. Wie dat nu al aanvult, joh. Ik vul werkelijk elke porie in mijn gezicht. Oh, wat fijn vind ik dat vurig. Ja, en wat dat lekker fris ruikt. Weet je wie ik dat vind ruiken? Ja. Net of ze net de poes op hebt geknapt. Ja, daar zei ze het, joh. Net alsof ze net die hoes van boven tot onder hebt laten opknappen, joh. Ja. Ja, het heeft alleen één nadeel. Vertel. De zus geen fluit. Daarom loop ik ook met u, want het zal even ja. moeten intrekken, hè? Dan Ja, werkt je beter, ja. hè? Weet je, Ja. dan Ja. let op het afstapje hier. Ja. Dan leg je nog eens even lekker in het stoel. Ja. En dan doe ik lekker een dekje op. Oh, En dan heerlijk. kan dat maskertje heerlijk intrekken. Jij het? Ja. Ja, het is misschien toch een zaak, ja. Dan zegt die vrouw net onnig dat ze dood is. Wim, Nelly. Nee, Is Nelly dood? dat is niemand dood hier. Nee, ik vond je hem eigenlijk ook wel een beetje raar nu. Nee, dat is niemand dood. En maak ik niet zo druk, want je krijgt alleen maar barsten in het maskertje vallen. Blijf lekker liggen, kom ik dadelijk nog even lekker terug met een geurtje van Dan Ja? kan Jean-Claude me eerst ruiken. Oh, ja. Ja, Ja, want hij zal vanavond opkijken als hij met zo herboren ziet. ik weet het wel zeker, maar nu blijf maar lekker liggen. Oh, kijk, dat is je lieve tante Bella al, hè? Lief, dat dachten we vroeger te gaan zangen, zo niet? Man, wat hebben ze met die borst gedaan? Is het weer niet goed? Er zit zelf stuk er maar geen angst op. Als ze het zelf allemaal zo goed met zijn, dan is toen die spierwerk nog eens een keer aan. Ja, zeg wel. Bibi, kijk, tante Bella is er, hè? Fijn, toch? Ha, tante Bella. Ha! Wat is er eigenlijk met die ene borst van u? Ach ja, als ze gedaan hebben, was er geen model nog een beetje goed, hè? Maar goed. Je kunt volgens mij even fijn bier kletsen en dan kun je zo fijn in vlucht naar Canada halen, hè? Oh ja, oh nou echt super dat ze bent gekomen, Wiepie. En ik hoop dat ze een hele fijne heenvlucht hebt gehad, hè? En dat je met als beauty salon, je het ook allemaal super goed. Ik wens je daar een hele fijne terugreis, hè? Hartstikke leuk, dat ik mensen gewoon super leuk om even met die bier te kletsen. En vergeet niet een paar club te kopen op het terugweg en mijn broers te goed in Canada. Zo, doei! Oh ja. Gaat zegt me dat dat niet tante Bella is. Maar weet je, ik zal er want heel even door de man laten vallen. Hé, tante Bella, een vrouwtje. Ja, Wie hoort mijn papa eigenlijk? dan noemen we hem altijd papa. Kom op zeg, dat is toch geen antwoord? Ik wil een naam weten. Dat zal ik je vertellen. Die papa ook Kees. Fout, het moet Frans. Kom eens even bij mij. Ik heb dit eigenlijk altijd willen besparen, maar... Die eigenlijke vader is Kees. Dat zal zo achter ons komen. Ik heb toch een raar idee erover. Een andere vrouw. O jee. Wie oud zijn je eigenlijk? Wacht even, man van 1932 en... Zus nu niet dat ze tante een moeilijke vraag stelt. Die had het relatie met. Dat is tante helemaal niet. Jawel. Je hebt gewoon last van een pre-jetlag. Een pre-jetlag. Pre-jetlag. Ja, heb ze nog nooit van gehoord? Nee, heb je Nee. dat nooit van gehoord? En Nee. dat is heel vervelend. Dat hebben mensen wel eens vlak voordat ze gaan vliegen. Hè. Dan halen ze van alles doorheen, gaan ze van allerlei baanbeelden krijgen en zo. Ja, lastig. Maar ja, raar dat ze er nog nooit van gehoord hebt. Dan ben ik zeker het enige wat er nog nooit van gehoord heeft, hè?
Hij denkt het, ja. Maar ik kom de meneer tegen. En die horen in de hele tijd nog mee op zoek, hè? Ja, joh, Belastingdienst is naar de een op zoek. Belastingdienst? Belastingdienst? Dan zal ik mij maar bekendmaken. Ik ben Diederik L. Reupsaat van notariskantoor Reupsaat en Reupsaat. Ik ben testamentair executeur van uw overleden tante Bella. Nou, zo door de stand te bellen nog niet eigenlijk, hè? Nee, dat mag je. Zo moest je niet even tante bellen kan, hè? Maurice, hou maar op. Maurice? Morena? Zo, nu zijn er wel genoeg, joh. Moet dat masker niet tradig mis alles? Het maakt mij niet uit. Of dat u zich verkleedt als een man of een vrouw of God weet wat. Maar dat u zich uitgeeft voor de overleden tante Bella, dat is abject en infaam. Dat kan niet. Maar goed, ik zal het testament maar bekendmaken, dan zijn we er vanaf. Ja, heer, want dan kan ik mijn vlug pakken, want ik heb ze nog niet omgebogen. En dan ben ik vanavond weer weg. Dan ben ik eindelijk van die criminele nafie. U kunt van geluk spreken dat mevrouw Wilms afziet. Afziet van aangifte te doen. Want wat het gedrag van u is, lijkt nergens op. Gelukkig dat zij het zo doet, loopt het met een sisser af. Ja, ik kan je in ieder geval verzekeren, ze doven normaal nooit. Dat kent toch niet? Wat moet mijn tante? Goed. Ik zal verder gaan met het bekendmaken van het testament. Even kijken. Uw tante had 3 erfgenamen. Meneer Pusjens en mevrouw Wilms. Alhoewel haar bezittingen niet groot waren, heeft ze wel gemeend het te moeten verdelen. Moeten we daar de zoon toch nog met haar verdelen? Dat is in uw geval niet zo. Oh, in de stand is toch gunstiger dan gezind, hè? Hier staat dat u, meneer Mark Pusjens, haar opoefiets erft. Opoefiets? Dat ding daarachter, met die lekke been. Er zit wel zo'n hele mooie grote rode bel op, hè? Tring, tring. En u, M. Pusjens, whatever, krijgt het antieke serviesgoed van haar overgrootmoeder. Dat heeft tante altijd geweten dat je een echte koffieleut bent. Wat bleef? Geeft dat serviesgoed naar hem? Ja, mevrouw, zo staat het hier omschreven. En u, mevrouw Wiepie Wilms, erft de gehele salon. Mijn welgemeende felicitaties. Wat moet ik met een salon? Ik woon in Canada. Wat moet ik ermee? Goed, mijn excuses, daar kan ik niks aan doen. Hier staat verder omschreven dat op de bankrekening €500 stond. Maar, gezien ik hier 2 dagen onderhand aan het zoeken ben geweest om u te vinden, is die gage helemaal op naar mij. Zo staat het hier geschreven en daar moeten we het mee doen. Ik ben als kind van 8 jaar kom ik hier over de vloer. Als ik in Canada, van Canada hierher kom, iedere keer kom ik hierher voor met haar te kallen. En maar dat gezeur van dat mensen aanhuren. En zij mij het servies belooft. En hoe gaat het servies naar hem? Ja, maar ik wil wel ruilen aan mijn fiets tegen die salon. Hè? Mensen dat ik gek ben, idioot. Kijk, doe het ik even, joh. Nee, maar luister. Kijk, ik heb net op een gegeven moment heb ik al een nieuw serviesgoed gekocht. Ja, en? Nee, maar luister, omdat ik dus eigenlijk dus al een serviesgoed heb. Ja. Maar nog geen salon. Ja? U kent ze dat alles hebben, hè? Nee, maar... Hé, wacht eens even. Notaris, mogen we weer onderling ruilen? De boedel is verdeeld, de zaken zijn van u en wat u daarmee doet, moet u zelf weten. Deal. Ver hebben we een deal. Dan heb ik toch nog een aandenken, fijn aandenken aan mijn hele lieve tante. Ja, en ik heb de salon. Ja.
Maar een vraagje, kun je mij dat opsturen? Want wel goed inpakken, dat er niks aan komt. Hè? Geen probleem. Maak je geen zorgen. Want dan kan ik nog het vliegtuig horen, ja? Oké. Hey, bedankt en doe succes met die oppoepiets. Dankjewel. Wat over... Goedemiddag. Oh, Maurice. Goed gedaan, jong. Salon is van ons. Yes! Van ons? De salon is van mij. Ja, maar Maurice, wie wil ze dat die allemaal alleen gaan doen? Du wist dat we samen een team zijn. Dat is de ene de slimste van ons twee. Ja, maar dus alleen. Ik heb een hulpje, heb ik al lang gevonden. En dat hulpje, dat kreeg dadelijk een hele goede stage voor mij. Oh, vind je dat echt? Ja. Moet ik dan nooit de stage hier blijven? Hier bij je? Ja. En dan alles wat ik hier moet doorstaan. Doorstaan? Dit gaat een klantje opdringen. Dat heb ze gedaan. Een hele toek op elkaar gelogen. Meneer Leverman, wat beklaagst u zich toch? Ga toe toch schilderijen maken. Die broer, dat is 1000 keer beter geschikt voor de salon als toe. Lugen laten aanbranden op een zonnebank, joh. Daar is toe goed voor. En nu word ik een beetje kleinzerig door. Is nu werkelijk wel iedereen tegen me gedaan? Oh. Natuurlijk niet.